Vriezen binnen bot en je matten je hollen net te 4 boppen het meerveld uitstekken. Joen, 2 man aan tafel, maar een pittige mening over de Frieske mentaliteit. Emeritus hoogleraar Herman Pleij die zocht Vriezen als een sympathieke chauvinist, maar een gevaarlijk eigen taaltje. En mijn eerste correspondent Olaf Koens, die ken u gelukkig wat beter. Hij wenne hier 15 jaar. En vooral het dogma normaal gehalte, ja, dat steurt hem nog wat. Goeie, welkom bij verder een heel gezellige bintje, waarin wij als superieur Friezen weer eventjes maar beide porties op de groen komen te staan. Of course, Friesland is world famous for its pedigree, Frisian cattle, Frisian cows, dairy, lots of dairy, all very healthy. Some say we have more cows than women. We have Frisian horses for riding, thank you, and you may have heard of the Elfstedentocht, the Vieljoppe. Kaatsen. And if that doesn't do it for you, Famke Janssen, MC Escher, Peter Stuyvesant, Mata Hari. The Frisian flag you probably know. Frisians are quite proud. Botter, brei en groene cheese, wat dat niet sissen kan, is geen opperjochte Fries. Ja, meneer Pleij, welkom. U heeft zich ingeleefd in de Friese identiteit, mentaliteit. Ja. Dit is wat Friesland volgens de provincie is. Hè. Dit is een promotiecampagne en vooral heel trots. Is dat wat u een beetje herkent aan ons? Ja, het creëren van identiteiten, dat hoort bij mensen. Dat mensen kunnen niet anders. En dat doen ze op elk niveau. En dat doe je op nationaal niveau. Als je over de grens gaat als Fries, dan ben je Nederlander. Hè? Dat zien ze meteen aan. Je wordt met het format Nederland geconfronteerd. Nou, inhalig, gierig type bent. Maar je hebt ook regionale identiteiten. En per provincie bijvoorbeeld, heel duidelijk. Je hebt het overigens ook per dorp, per stad. Amsterdam, Rotterdam, af en noem maar op. Dorpen ook die dat doen. Je hebt het ook per club, de voetbalclub. Heel anders dan Ajax, heel anders dan Cambuur, af en noem maar op. Dus dat doen mensen voortdurend en daarmee onderscheiden ze zich van elkaar. En dan is het aardige dat die identiteiten in verband zijn met de nationale identiteit. De ene provincie, als Nederlanders die zichzelf niet gierig en inhalig vinden, maar die noemen dat zuinig natuurlijk en dat is een deugd, dan zijn Zeeuwen weer een stukje nog zuiniger. Ja. Als Hollanders bot zijn, Nederlanders botte Hollanders al vanaf de middeleeuwen, dan zijn ze in Friesland nog botter. Nou, het opmerkelijke is dat Friese zucht naar identiteit, die is in Nederland het sterkst. Hè? Op provinciaal niveau moet je zeggen, in Friesland wordt daar toch het hardst aan gewerkt. Is dat zo? Nou, dat is heel duidelijk. Waar nu over gesproken wordt, de gemeenschap? Dat is heel duidelijk. Hè? Daar zitten wat de claims zitten daar ook achter. Het is natuurlijk aangemaakt door het feit dat trotse Friesland, dat eigenlijk het begin van de beschaving van de lage landen representeert. Hier is het eerst begonnen met beschaving, onafhankelijkheid. En daar horen dan dat is aangemaakt op een gegeven moment uit verzet tegen die Randstad. Die Randstad die natuurlijk dat vroeger heette de helft van Nederland, het huidige Nederland, heette Frisia. Dat was Frisia, boven de grote rivieren was Frisia. Dus Friesland, daar is het allemaal begonnen. En verdomme, dan heeft die Randstad, die heeft dat vanaf de Gouden Eeuw eigenlijk overgenomen. En Friesland is weg. En dat zit ons nog steeds te dwars? Ja, natuurlijk. En dat is een aanmaakpot. Vooral in de 19e eeuw, 19e eeuw nationalisme, om daar dus een enorm Fries nationalisme te kweken. En dat claimt bijvoorbeeld enorme vrijheidszin. Hè? Liever dood dan slaaf en dat soort dingen. Dat zet je dan ook op een kei die je bij Warns neerzet. En dan ga je dat ook creëren. Je knoopt wel vast bij de nederzettingsgeschiedenis. Het is niet allemaal verzonnen, maar je gaat het overbelichten en je gaat het selecteren. En dan krijg je dus die enorme vrijheidsdrang. Ook van volkomen anti-hiërarchie. Kenmerkend voor Nederland, wij houden niet van hiërarchieën, hè, doen maar gewoon, grote gelijkwaardigheid, is in Friesland weer een stuk sterker, nog sterker. Ik ga even verifiëren bij ons andere gast, Olaf Koens. Je hebt 15 jaar hier gewoond, hè? Herken je dit? Ja, ontzettend. Want jij komt natuurlijk de hele wereld over, hè? Als Midden-Oosten correspondenten voorheen. Kijk, sommige dingen zijn natuurlijk ook, hè, dat liever deer als sleef. Dat kom je op heel veel plaatsen tegen. Ik heb ooit een tijdje gehad, een armbandje gehad van een Oekraïense soldaat. Die was, ben ik bij mijn vriend geraakt, die is later om het leven gekomen. Dat armbandje heb ik van zijn weduwe dan gekregen. En daar stond in het Oekraïens op hetzelfde, liever dood dan slaven, vrijheid of de dood.
Dus dat is zeker heel herkenbaar. Ja, Maar uit je tijd als Fries, hè? Toen Ja. je hier nog als klein jongetje op de klei omhuppelde. Ja, nee, kijk, je moet weten, ik heb hier heel lang gewoond, maar ik ben hier niet geboren. Toen ik hier kwam, moest ik dus ook Fries leren. Op school was Fries de voertaal en Nederlands. Ja, dat viel een beetje Ja, want je woonde eerst in Ternaert, hè? In Oude op Biltzijl. allerlei verschillende plekken. Maakt eigenlijk niet veel uit. Maar zeker op de basisschool, inderdaad, in Ternaert. Wij wonen dan in de visbuurt. Het wordt steeds kleiner. Maar daar werd gewoon Fries gesproken en dat moest ik dan ook leren. En als je het niet deed? Ja, als je het niet deed, dan dat lukte gewoon niet. En dat is best moeilijk. En dat heb ik eigenlijk altijd... je hoort er uiteindelijk niet bij. En dat is niet alleen een taalkwestie. Want uiteindelijk spreek ik die taal natuurlijk wel. Ik bedoel, ik zal het jou en je kijkers niet aan willen doen. Nee, En zeker meneer Plein niet. Maar natuurlijk, het kan het nog wel ergens. En wat fascinerend is dat ik heel veel... ik kan me nog heel goed herinneren. Dat was echt een pijnlijk moment in mijn jeugd. Dat je bij vriendjes thuis kwam. En dan was het voor mij makkelijker om Nederlands te spreken. Dat vonden die kinderen ook prima. Maar dat er dan een moeder boven zweefde die zei... nee jongens, in welk land leven wij? In Friesland. Welke taal spreken we hier? Het Fries. En ik heb dat later op allerlei plekken nog weer teruggezien. Ik ben in Oekraïne in dorpjes geweest waar men zegt... er wordt hier geen Russisch gesproken. Ja, want ja. Maar dit is ook een thema in uw verhaal, hè? Die taal. Dat is toch een beetje eng nog, hè, vindt u? Een beetje... Nou, kijk, het heeft verschillende kanten. Die claim van een sterke eigen identiteit wordt natuurlijk ook door de taal. Hè? Dat is nou linguïstisch een ontzettend ingewikkeld verhaal, maar het blijft een feit. Het is en echt een taal, staat hè? nog steeds Daar gaan we in niet aan morrelen, hè, vandaag aan deze nou, tafel. daar kun je best aan morrelen. Maar laten we er maar vanuit gaan dat het zo is. En het staat in de grondwet, als ik het goed heb. Ja, zeker. Dat het erkend Ja. is. En dat maakt het natuurlijk al meteen ook heel bijzonder. Er is een Frieske academie, er is een complete Friese cultuur, hè, die zich inderdaad op alle terreinen, want dat is kenmerkend van een taal, dan moet je er ook alles mee doen. Dus ook poëzie, schelden, verliefd worden, noem maar op, dat moet in die Wij taal raken nu ook heel veel gebeuren. subsidie kwijt, nu En, dat er hier zoveel Nederlands gesproken wordt. Ja, Wist u nou dat ja, ook? nee, dat lijkt me allemaal heel tragisch. Maar ik bedoel, daar is op zichzelf allemaal niks mis mee. Mensen zijn kuddedieren en maken dus in groepsverband, creëren ze dus identiteiten en die creëren houvasten en rituelen horen er allemaal bij, dus niks mis mee. Dat is zelfs ook heel goed, want dat betekent solidariteit en dat leidt bijvoorbeeld tot in groepen die dat erkennen met elkaar, een ziekteverzekering, dat je verantwoordelijkheid voelt. En daar zijn we in Nederland allemaal erg sterk in. Maar je moet er een tol voor betalen en dan krijg je dus problemen. En dan krijg je eerst op een eenvoudig niveau de problemen. Jij begint er ook in terecht over te praten. Van het isolement. Op het moment dat jij dus je afzondert en je zegt eigen land en eigen taal. Ja, wat ben je dan aan het doen? Dan moet je goed realiseren dat de toekomst voor kinderen met het Fries als eerste taal buitengewoon beperkt is. En dat je die maar kinderen goed, u afzondert. gaat nu wel een beetje ver, want dit gebeurt, Nee. dit is niet... we zijn geen Basken, hè? Nee, wacht nou even. De Het Basken gaat zijn hier stik helemaal- jaloers op de dat- Friese. dat- Omdat die wel een eigen taal hebben. Dat is dus een andere kant. Dat is de kant van dat het hier altijd dus een niet-agressief karakter behoudt. Oké, Dat is heel opvallend. gelukkig. Dus er is altijd een realisme. Maar er is hier toch ook een taalparticularisme. Hè? Dus een taalparticularisme. Dat zegt van dat Fries, dat is een erkende taal. En dat moeten wij dus ook... Een tweede taal, eerste taal, natuurlijk naast een andere Ja. taal. Maar als jij kinderen opvoedt met tweetaligheid, Fries en Nederlands, dan bewijs je ze niet echt heel erg een dienst. Oh. Want dat is hetzelfde voor Nederlands, dat het Engels natuurlijk nodig heeft als lingua franca in de hele Maar dat wereld. denken ze volgens En mij dat heel is- erg anders over. Alle verhalen die wij hier horen, Ja. ook van de Friese Academie. Ja. Het is heel goed voor kinderen, voor hun taalgevoel. Ja, nou, dat zijn erge discussies hoor, dat soort punten. Of tweetaligheid, volkomen tweetaligheid, of dat wel heel... Maar als men praat op het niveau van Nederlands en Engels, dan is Engels altijd Ja, de ja. steuntaal. Dat Maar is niet u gelijkwaardig. bedoelt, als wij dus als Friese Ja. in Nederland komen, moeten we... Prima dat je het kan spreken, maar je moet die Nederlandse taal moet perfect zijn. Ja, in je eigen belang. En in het belang van je kinderen natuurlijk. Dat is nogal evident. Nou goed, maar dus dat is ook dat van. Maar het gaat nog een stukje verder. En dat is altijd het probleem van je afzonderen. En dat is je isoleert je ook op die manier. Hè. Er zijn beruchte voorbeelden uit Vlaanderen, uit Zuid-Afrika. Vlaanderen dat zich van Nederland losmaakt, België in 1830. En dan ja, niks meer met Nederland heeft. Dus dat oriëntatiepunt verliest. En een algemeen beschaafd Vlaams probeert te maken. Door Nederlands aandoende woorden, maar vooral Frans aandoende woorden. Dus allemaal te vertalen in een nieuw soort van Vlaams. En zich daarmee enorm isoleert. Nou, bekende voorbeeld Zuid-Afrika helemaal. Hè, dat waarin die Nederlandse, die boeren, die proberen dat Engels eruit te gooien. Dus dan krijg je ook, waar wij heel erg om moeten lachen om al die leuke woorden die ze dan bedenken. Maar waarmee ze zich vervolgens isoleren, afsluiten. En dan wordt het nog een stukje enger. En dat is de tegenkant. Let goed op dat ik het ook over een positieve kant had hoor. Dat hoort er heel erg bij. Maar de tegenkant is dan van superioriteitsgevoelens. Hè. Je sluit je af en je gaat je huldigen. Maar heeft u dat gevoel met Friese? Persoonlijk?
Want dit is een betoog, nee, maar niet is het ook zo? Nee, helemaal niet. Maar dit is onvermijdelijk. Op het moment dat je aan groepsvorming doet, dan ga je benoemen wat je met elkaar bindt. Dat is altijd positief. Ja. Je gaat niet zeggen, wij zijn een groep omdat wij van die valse types zijn die altijd gemene dingen doen. Nee, omdat wij... En in volksliederen kun je dat aantreffen. Volksliederen deugen over het algemeen niet in Europa. Overal. Wij hebben in Nederland het voordeel dat wij... Kent u het Fries volkslied? Nee, maar dat is vast wel met veel bloed erin en eigen dit. Ja, Fries bloedje op. Ja, nou ja, dat bedoel ik zo. wel met bloed en daar begint het al eng te worden. Hè? Nee, niet dat dat zo opgevat wordt door iedereen, maar het is wel representatief hè, dat soort begrippen komen erin voor. Al die volksliederen in Europa gaan over bloed, over veldslagen. De vijand hebben we verdrukt. Wij met onze blauwe ogen of bruine ogen of weet ik veel. En een heleboel van die volksliederen zijn... In Duitsland mag je bepaalde strofen niet zingen in het volkslied, omdat het ook niet deugt. Wij hebben een volkslied, het Wilhelmus in Nederland, waar niemand een letter van begrijpt. Moet ook zo blijven. Ik heb niks tegen volksliederen, maar de teksten die zijn problematisch. En dat is uitsluiten. Hè, dat is het begrip uitsluiten. Je vormt een groep, niks mis mee, heel goed. Maar vervolgens moet je oppassen of je die grens niet overschrijdt van uitsluiten. En anderen die er niet bij horen, minderwaardig verklaren. Ik heb het nu niet over, want ik begrijp wel wat je bedoelt. Ik heb het er niet over dat ik nu actuele bewegingen in Friesland daarmee aanval. Maar ik wijs in theorie op dat het zo zou kunnen zijn. Ik onderbreek u eventjes, want we kunnen hier zo meteen verder over spreken. Want dit heeft heel veel raakvlakken met jouw verhaal. Hè? Over wat je allemaal meegemaakt hebt in Rusland. Maar nu vervolgens ook weer waar je bent in het Midden-Oosten. Waarvan alles ook speelt over regionale identiteit. Eerst gaan we even lezen. En dan doe ik dat doe ik even niet Fries, als je het net slim vindt. Want in dit geweld mag ik even een lieds restmomentje hebben. We pakken de boeken er even bij, want Joet hebben we weer een vol bed. Maar de memmen Ilse en Nicole en haar pjutten Lisa en Noora. En ze lezen u dit boek, dat heet We hebben er een geitje bij. Bollen, spaghetti met vlees en cheese. Stop met. We hebben een plan. Wat zeg je, kleintje? Daarom had Een hop? zo'n lange nekken. We hebben er een geitje bij. Zie jij het geitje al? Dat is soms wel een heel lang ritueel, maar ja, het is ook eigenlijk wel heel leuk. En overdag, als ik haar vraag wat ze wil doen, dan is voorlezen favoriet. Dat zeg ik niet omdat je het vraagt, maar dat is toevallig echt wat ze heel wel leuk vindt. Dus. Waar is de L? In de boom. En dit is het tekenwoord. Ik merk dat het fantasie is eigenlijk waar ze het meeste nu mee doen. Thuis de hele kamer vol met speelgoed staan, maar eigenlijk de verkleedkist en het fantaseren en onder dekens liggen. En zoals dit nu ook, op het bed liggen. Dat vindt ze eigenlijk het leukste. En wat dat betreft is voorlezen natuurlijk heel goed om het fantasie te stimuleren. Ik heb het wel gemist, ja. Omdat ik later, toen ik groot werd, dacht van... er is zoveel te leren. Je kan zoveel uit boekjes leren. En verhalen opdoen. En het is mooi als je dat tegen je kinderen kan vertellen. Had ik ook gewild. Waarom doe je het als mem graag? Ja, toch ook een stukje aandacht, maar iets samen doen met je kind. Kon je wel eens niet slapen omdat je een te spannend boek had? Nee, dat kan je... Ja, ik wel. Maar dat kan ik me dan niet meer herinneren. Ik denk het wel, ja, ik weet het nog wel. Want we hadden een boekje van Peter en de Wolf en dat vond ik heel eng. En toen kon ik niet meer slapen. Noora, wat vind je van voorlezen thuis? Nee. Leuk, ja? En welk boek vind je leuk? Dit boek. Dat boek, nou. Ja. Deze. Ik vind Nijntje leuk. Nijntje, ja. Vind je het fijn dat je voorgelezen wordt? Ja, want dan zijn we zo gezellig bij elkaar en ja. Misschien als ze straks zelf gaan lezen, dat het wel jammer. Misschien gaan we dat dan ook wel Kunnen missen. ze ons voorlezen? Ja. Oh ja. Ja, waar wit. Nou, het bed, mooi. Deze stapel boeken hier op tafel. Die kun je winnen. En weet je in die nou dat Bert in die boeken goed broeken kan, jou dan die persoon op en zet de motivatie op je Facebook-site erbij en stuur even een mailtje. Of stuur even een mailtje naar biend@omroepfriesland.nl. Olaf Koens, ik ken al wel eigenlijk dat we Fries praten, dat verstist ook. Ik versta het, maar ik ga het echt niet terugpraten. Nee, dat hoef ik net. Okay. Dat doen we misschien. Het wordt het misschien wat te lang voor dat die verhaal komt. Je bent journalist van het Ierwen en Ierlien. En dat heeft alles hier moeten krijgen. Ik heb even een zien. Hier achter mij de brokstukken. Dit is het staartstuk van de Boeing 777 van Malaysian Airlines die onderweg was van Amsterdam naar Kuala Lumpur, maar werd neergeschoten hier boven het rebellengebied in Oost-Oekraïne. Hier werken alleen de plaatselijke reddingsdiensten en de rebellen geven voorlopig geen toegang aan andere groepen.
Dit is een van de grootste tragedies in de Nederlandse luchtvaartgeschiedenis. En het is vooral zo pijnlijk omdat deze mensen helemaal niets te maken hebben met het conflict in Oost-Oekraïne. Ja, je voelt aan alles dat dit gewoon een historisch moment is, ook in de Nederlandse journalistiek. Je was er als een van de eerste journalisten bij. Hebt het vast kunnen leggen. Daar krijg je dan terecht de titel Journalist van het Jaar voor. Daar schrijf je een boek over alles wat je mee hebt gemaakt in Oekraïne, in Rusland. En toen zei je, voordat je, want je geeft vandaag daar een lezing over in Sneek, waar je gewoond hebt, zei eigenlijk vind ik dit eigenlijk wel vreselijk eng. Kan ik me niet voorstellen als je dit hebt meegemaakt. Nou, toch wel. Ik hou niet... je moet altijd vooruit proberen te denken en niet achteruit proberen te denken. Ik hou niet zo van nostalgie. Nostalgie is een hele valse minnares. Ik heb op zich een hele leuke jeugd gehad in Friesland, maar ik zou niet graag terug willen. Ik kom nu dus voor het eerst in 13 jaar vanavond in Sneek. Ik hoop dat ik de laatste trein terug naar Amsterdam heb. En voor de zekerheid neem ik nog een trein eerder. Maar je wilt dus niet blijven? Dat is een angst. Ja, ik weet het niet. Wat allemaal gebeurd is gebeurd. Ik heb hetzelfde met Rusland. Ik heb nu na 8 jaar Rusland afgesloten. Hoef ik ook niet naartoe. Ik mis het ook niet. Denk er niet aan. Ik denk niet nog aan sneeuw. En ik denk ook zo niet meer aan Friesland op de een of andere manier. Wacht maar tot je ouder wordt. Dat komt allemaal ongetwijfeld terug. Geloof ik. En dan niet uit nostalgie, maar gewoon uit de vraag van hoe ben ik opgegroeid? Ja, hoe ben ik geworden wie ik ben? En dan ga je die plekken opzoeken weer. Nou, maar nu lijkt het me heel gezond. Dat hoop ik in ieder geval voorlopig niet. Laten we kijken. Nee, het is... ik heb met dat boek... Het leuke aan een boek schrijven is... ik heb nu een boek geschreven over Rusland. Dat mag ik in Sneek voorlezen. Daarmee zet je letterlijk een punt achter een bepaalde periode. En dat hebben we gedaan. Ja. En daar ben ik heel blij mee. Ja, een periode waarin jij echt heel veel hebt beleefd. Niet als journalist kan je dat denk ik vertellen. Wat er allemaal gebeurd is in die korte tijd dat jij natuurlijk daar als correspondent bent geweest. Ja, kijk, toen ik er kwam was het een land met een opkomende economie. Een land waar we hele goede handelsbetrekkingen mee hadden. Waar alles goed ging. Waar langzaam, er gingen nog wel op dingen fout. Maar langzaam zou dat veranderen. En dat zou allemaal deel uit gaan maken van de grote vrije wereld. Nou, dat is totaal tegenover gegaan. En het is van een goede handelspartner naar een revanchistisch land geworden. In oorlog. Ja. En die oorlog heb ik natuurlijk van heel erg dichtbij meegemaakt. En ja, daar zitten een aantal dingen in die ik heel erg herken uit mijn jeugd hier. En dat gaat echt om taal. Het conflict in Oekraïne is misschien wel begonnen omdat men op de Krim destijds, omdat er een gerucht ging, blijkt natuurlijk niet waar, dat Russische popmuziek verboden zou worden op de radio. Daar was men van overtuigd. Dat is nooit waar geweest, nooit voorgesteld. Maar dat is de trigger geweest voor al die mensen om de straat op te gaan. Daar is dat mee begonnen. En die taligheid, daar zitten heel veel elementen in. Ik denk, hoe meer talen je spreekt, hoe rijker je bent. Ik heb zelf na Friesland 2 jaar in Groningen gezeten. Daarna heb ik in Vlaanderen gewoond. Ik woonde in Antwerpen in een studentenhuis, waar ik de enige was. We hadden 10 Vlamingen, 1 Hollander, dat was ik. En een meisje uit uit Frankrijk. En ik was degene die het Frans moest vertalen. Ja. Gekkenhuis. Ongelooflijk. En dat probeer ik heel erg recht te trekken. Hoe meer talen je spreekt, hoe rijker je bent als mens. En ik zit hier naar te kijken, de kleine Leon, een van die boekjes die hier liggen. Kinderboeken. Ik lees dus mijn dochter voor, ook uit die kleine Leon. Ik heb een dochtertje van 2. En dat meisje begint langzaam te praten. En dat is Nederlands, Russisch, Hebreeuws, alles door Engels, elkaar. Dwars door elkaar heen. Ja, want je bent... je dacht van, nou weet je, ik heb dit nu meegemaakt in Rusland. Laat ik eens wat anders leuks opzoeken als correspondent. Ja. Daar ga je ook dwars door de muren heen. Hè, want dat is jouw stijl van interview ook. Je laat je niet wegsturen. Daar hebben we een compilatie van gemaakt. En dan kunnen we ook meteen zien waar je beland bent. Hier achter mij de Russische soldaten die dit gebouw aan het overnemen zijn. Deze mensen willen voorkomen dat wij dat filmen. Maar natuurlijk filmen dat wel. Ребята, просят же, стань туда. Вы кто? Я народная самооборона. Уберите камеру. Уберите камеру. Я хочу с ним поговорить. Нельзя, ребят, не провоцируйте. Это провокация. Я хочу с ним поговорить. Эй, не трогайте мой аппарат, а? Не трогайте. Correspondent Olaf Koens deed na het vrijdagmiddaggebed verslag in Ramallah van rellende Palestijnse jongeren. Ook hij kreeg traangas op zich afgevuurd. Ja, Olaf, je moet het maar durven. Bent u wel eens jaloers op dit soort correspondenten?
Nou, het lijkt me nu niet meer, nee. Maar ik kan me daar echt van alles bij voorstellen. Ja. Dat je dat, wat is het toch dat je trekt? Want je bent bang voor een lezing in Sneek. Vind je vervelend? En welke gek gaat er nu naartoe? Het is de mooiste rotbaan op aarde. Kijk, journalistiek, nogmaals, toen ik in de journalistiek... Mijn liefde voor de journalistiek komt uit... En het is liefdewerk, hè, laten we dat voorop stellen. Je moet het met heel veel passie en liefde en energie doen. Het is niet een 9 tot 5 baan. Je kan niet, je moet er al je tijd en energie in steken. En mijn liefde voor de journalistiek komt uit de literatuur. En toen ik begon in de journalistiek heb ik vooral van die zakelijke berichten zitten schrijven over economische groei, over olie en gas en dergelijke. Toen is het een oorlog geworden en dan ineens heb je het over dezelfde thema's die je kent uit de literatuur. Over haat en liefde, leven en dood. En dat zijn hele mooie, hele moeilijke, maar hele mooie instrumenten om mee te werken. Maar kan je een klein voorbeeld geven van een verhaal wat je nu de laatste tijd in Israël hebt meegemaakt, wat echt zo'n literair thema is? Behalve Israël doen we het hele Midden-Oosten. We waren vorige maand in Libanon. Dat is een verhaal, dat moeten we nog uitzenden. Daar komen natuurlijk heel veel Syrische vluchtelingen. Ruim 1 miljoen inmiddels. Libanon is een heel klein land. Als je de cijfers vergelijkt, dan zou het zijn alsof er ruim 4 miljoen Syrische vluchtelingen naar Nederland zouden komen. Dus die mensen krijgen te maken met heel veel xenofobisch geweld. Die zijn hun leven niet zeker. Die leven in het donker. Ook dat is een thema wat je heel erg goed... Leven in het donker is Dostojevski. Zo zijn er genoeg voorbeelden van... want jouw boek, hè, Oorlog en Kermis, dat is denk ik afgeleid van Oorlog en Vrede. Het zijn ik was op zoek naar een titel. En er zijn de 2 grote titels in de Russische literatuur zijn natuurlijk Oorlog en Vrede van Tolstoj en Misdaad en Straf van Dostojevski. Om het ook nog een beetje vrolijk te houden heb ik er Kermis van gemaakt. Want uiteindelijk is het natuurlijk ook een vrolijk land. En dat geldt ook wel een beetje in het Midden-Oosten. Kijk, het is een gekkenhuis. En je loopt daar rond weet je, ik snap het niet. Ik zit me iedere dag te verbazen. Het is een soort circus waar iedereen in meedraait. En daar moet je een beetje doorheen dansen. Het is een prachtig, maar soms gevaarlijk. Vaak een hele moeilijke baan. Maar het is fantastisch mooi. Het is een enorm voorrecht om op dat soort plaatsen te mogen komen, daar met mensen te praten. Ja. Hey, en wat ik me afvraag, is ook even een vraag aan jullie beiden. Jij kijkt dan vanuit die situatie daar en u kijkt Nederland zoals het er nu is. Hè? U zegt, die Friesen die hebben een beetje neiging, navelstaren, eigen identiteit bewaren. Wat zien we nu op dit moment in Nederland gebeuren? Als je ziet Spijkenisse, de angst voor buitenlanders. Ja. Heeft u dat gezien het afgelopen weekend? Spijkenissen, mensen die tegen de verfspray waren van Wilders, die worden zo belaagd. Is het ook niet zo dat eigenlijk wat er in Friesland zogenaamd gebeurt, dat het eigenlijk in Nederland veel erger is? Dat we veel meer... Dat hangt met elkaar samen natuurlijk. Nederland kenmerkt een zeer welvarend land, al 7 eeuwen. En een van die sleutels voor die welvaart is decentralisme. Dus grote autonomie, decentraal. Wij houden niet van centraal gezag, maar decentraal is er een grote mate van autonomie. Dat blijkt uit van alles en nog wat. Zijn we ook aan gewend. We willen zelf de baas zijn in onze directe omgeving. Ook dat heeft een tegenkant, een tol. Dat is op zichzelf heel nuttig, want dat betekent enorme betrokkenheid van heel veel mensen bij alles wat er gebeurt. Iedereen bemoeit zich met alles, heeft een grote bek over alles wat er gebeurt in Nederland. Zwarte Piet, asielzoekers, Jurk van Treintje Oosterhuis bij het Eurosongfestival. Iedereen heeft daar meningen over. Heel belangrijk, grote ideeënrijkdom daardoor. Maar de tegenkant is weer dat je je dus opsluit in je eigen kring. Ja, zie jij dat ook? Zie je nou gebeuren. Dus die angst van binnendringers. En dan krijg je de meest krankzinnige reacties van mensen. En dat is heel opmerkelijk. En ik ben daar op dit moment ook erg mee bezig met die vraag. Met mensen die als die vreemdelingen tussen aanhalingstekens er dan eenmaal zijn in hun omgeving. Dan slaan een heleboel van die mensen die slaan ineens om. Die gaan ineens goede werken doen, gaan pakketten geven. Want dan zijn ze er of zo. Dus dat is dat wonderlijke van dat decentralisme. Wij zijn hier de baas. Wij maken uit wie hier komt. En dat wordt ons opgelegd van ben je bedonderd enzovoort enzovoort. Maken wij uit. Maar als ze er dan eenmaal zijn, dan gaan wij erover. En dan gaan we ook voor ze zorgen. Maar je ziet toch ook wel dat de tegenstellingen steeds groter worden? De tegenstellingen worden groter, maar uiteindelijk valt het allemaal heel erg mee. En wat natuurlijk aan Nederland fascinerend is, en dat is zeker aan Friesland, de voorzieningen zijn fantastisch. Alles werkt. Denk aan de medische zorg. Ja. Ik was gisteren bij een redactievergadering van RTL. Moet helaas afronden hoor, dus maar houd kort alsjeblieft. Alles werkt. En er wordt gepraat over hele kleine details. En in het systeem wat we hebben, af en toe klopt er iets niet. En daar duiken we allemaal op. Maar uiteindelijk werkt het allemaal fantastisch. En daar mag je best trots op zijn, maar niet te trots. Oké. Heren, ik heb me bijzonder vermaakt met jullie aan tafel. Dankjewel.
Ja, om zo'n uur jouwt Olaf Koens een lezing bij Boekhandel van der Velde in Snits. De keer dus gewoon nog net daar. Er zijn nog heel veel plakken. Herman Pleij die houdt een lezing in de Dwarpsterke in Huzum. Dat is even wat lastiger. Die begint om 8 uur. Moesten je voor inschrijven. Maar dan heb je nou een vaarproken gewoon uit je het miste. En er komt vast nog wel weer eens in Friesland. Tegen dank heren. Ja, onze 4 deze uitsturing. En ik wens jou nog een hele mooie jong verder. Hallo? Ja, het is even met mij. Morgen in Beansport alles oer de Frieske derby. Met Hans Anker, Frits Barend, Lucas Bijker en Fouke Boy. Waar wie dat? Morgen even zien.